een hele goede morgen. Het is vrijdag 7 juni. Wij staan op het station van Enschede. Vandaag gaan we met de dayticket reizen tot Duitsland toe. Veel kijkplezier. Hey, fuck. De koffie is binnen, de vlog kan beginnen. Ah, mooie reisinfo. Deze trein aangekomen op Münster, daar is het wel een open ook. Nou, hier op Münster gaan we overstappen op de NG7 en het ding is nu al te laat. En het is nu tijd voor Ditch. Nou, daar zitten we dan in de NG7 als sardientjes in een koekblik. Met deze trein gaan we naar Solingen. Nutzen Sie alle Türen zum Einstieg. Aangekomen op Solingen Hauptbahnhof. Zo, ik heb aan jullie gevraagd van of er leuke dingen zoals bussen zijn. Dus is hier een trolleybussysteem. Daar komt zo'n mooie oude trolleybus aan. En ja, die gaan we hier doen. Dus dat is wel leuk. Zo, dan kan ik tenminste fatsoenlijk film. Wat is dat wel leuk uitzet. Nächste Haltestelle, Hammertal. Nou jullie, het was bloedheet in het ding. Ze zijn echt 28 jaar oud die bussen. Zo, we zijn op zoek naar lunch en we hebben Lord of Deuner gevonden ofzo. Zo, onze volgende bus wil lijn 683 richting Burgerbahnhof.
busjes een beetje rug. Ja. Heel broedrijs dat is. Oh ja. Een hele ding straks afhalen. Hoe kan? Ja? Of dan de S van de RE, de RE 49, dat is ook flirt niet zo. Ja? Dan rijden we op aan naar Borken. Daar een bus naar aanhoudt, bus D76. Met de trolleybus aangekomen op Boerk. Zo, hier achter mij zit ook een draaischijf voor 12 meter bussen. Die kunnen ze dan met historische ritten kunnen ze die gebruiken om de bussen om te keren. Maar goed, ik zag in de verte ook een kabelbaan maar doen, dus dat wordt ook mooi. Die kabelbaan kost 6 euro voor een retourtje. Nou, we zijn boven aangekomen. Ik heb het niet gefilmd, want dat durf ik eigenlijk niet zo heel goed. Vertrouw me er eigenlijk ook niet mee. Maar ja, kijk maar naar het uitzicht. Ja, die kabelbaan is heel erg brut. Ik heb wat uitzichtfoto's gemaakt. Uitzicht is echt prachtig. We nemen nu de kabelbaan terug en ik zie jullie onderaan. Nou, de kabelbaan was hartstikke leuk, maar ik ben wel blij dat ik met beide benen op de grond sta. Zo, we staan nu weer op de halte waar de trolleybussen vertrekken. Wij nemen lijn 683 helemaal naar Woepertal, zo'n rit van een uur. Zo, dat was de beste beslissing met deze trolleybus aangekomen op Woepertal Vouwinkel. Niks! Volgens mij is die een beetje kapot. Zo, we nemen nu de RE49 richting Oberhausen naar Essen. Daar stappen we over op de bus richting Ahaus. Nee, dat doen we in Borken. Oh, dat is dan met de Gleis 11. Rest de baton. Aangekomen op Essen Hauptbahnhof. Hier hebben we korte overstap op de talent richting Borken. Gleis 10, Einfahrt S1 van Dortmund Hauptbahnhof. Ankunft 20:51. Vorsicht bei der Einfahrt. Nou, zitten we dan op de klapstoel. Ihnen eine angenehme Fahrt.
aangekomen op Borken. En dat is de bus die we meekrijgen. Oh, we zien alleen niet zo heel veel. Wat is dan hier? Zo, met de bus aangekomen op Ahaus. En met deze trein gaan we naar Enschede. Het volgende station is Enschede. Zo, terug op het station van Enschede. Julian, we gaan even een lekker hapje eten. Burgerhok. We hebben lekker Burger King. Ik heb lekker burgertje met Twister fries, wat mayo erbij en wat lekker chili cheese bites. Zo, mijn eten bij de Burger King heeft heel goed gesmaakt. Ik ga ook met de bus naar huis, dus hier sluit ik de video ook af. Laat een blauw duimpje achter, abonneer op mijn kanaal. Je kunt ook lid worden van mijn kanaal en tot de volgende video.